Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. De Leeuwarden spelen tegen Jong PSV nadat de verleden week mij 3-2 verlen waard van Jong FC Utrecht. Tijd voor revanche dus. En wat positief is dat de spieling weer wat breder wordt voor trainer George Ulte. Sylvester van der Water staat weer op het veld, zit weer bij de selectie en datzelfde geldt voor Wiebe Kooistra, die zie ik wie. Wat opvalt is dat op de training Roberts Uldrikis een hesje on had. Hij krijgt tegen Jong PSV de vakker, Boppe, clubtopscorer Milan Smit. Milan heeft het goed gedaan, veel goals gemaakt. Maar Roberts doet ook uitstekend. En we denken deze wedstrijd de kwaliteiten van Roberts heel goed te kunnen gebruiken. Kun je het überhaupt uitleggen naar Milan Smit toe dat je iemand met 6 doelpunten in 7 wedstrijden eruit haalt als spits? Ja, kijk, ik ben heel blij met zijn penalties. Laat dat voorop staan, want het is heel knap als je die penalties allemaal binnenschiet. En zeker zo onberispelijk. Tegelijk, als je hem vraagt, geef een cijfer voor jezelf, zal hij geen 10 geven. En dat is natuurlijk bij voetbal wel zo. Als je 8 of 9 scoort en je maakt elke week 3 doelpunten als spits, dan is het niet uit te leggen. Milan heeft het zeker naar behoren gedaan. Ik ben heel tevreden over hem. Maar hij weet ook gewoon dat hij een hele goede concurrent heeft. Dus. En we hebben ook al vaker aan de groep uitgelegd. We hebben 38 competitiewedstrijden. Doe er wat beker bij, doe er wat play-offs bij misschien. Zie je misschien wel op 45. Ja, als iemand hier denkt, ik ga er 45 spelen, dat kan gewoon niet. Dus ja, het is altijd zuur als je eruit moet. En hij vond het ook heel zuur. Dat merkt ook aan hem. Tegelijk moet iedereen ook snappen dat we zo werken dit jaar. De verdediging van Cambuur kwam al een week weer onder een vergrootglas te lezen. Omdat het singles in Jong FC Utrecht, ja, het zeggen net al je lieke goed uit bij Cambuur F3. Doch verhoor het Ulte neert on die spelers, omdat het net alleen nog leidt onder de defensie. Je weet hoe voetbal het gaat. Tegen goals is de schuld van de verdediging. En niet scoren is de schuld van de aanval. Maar dat is vaak veel te kort door de bocht. We hebben als team, vind ik, natuurlijk goals veroorzaakt. Want neem de corner die erin gaat. Dan kan je inzoomen op het duel te verliezen centraal. Maar ook al het niet goed blokken. Maar nog veel meer vind ik op 2 corners weggeven binnen 4 minuten spelen. En dat is een teamprestatie die als team veel beter moet. Dus uiteraard kijk je op alle plekken naar wat kan beter. Maar ik vind het vooral echt doelpunten die we als team hebben weggegeven. En ook als team dus beter moeten doen. En inderdaad, meer ballen blokken, meer ballen tegenhouden. Meer ballen van een lijn afhalen. Er zit veel winst in. Maar even terugkijken naar Willem II thuis. Was dat een heel mooi voorbeeld voor hoe dat wel kan. Alleen ja, helaas gaan dingen niet altijd in een stijgende lijn. Dat is vallen en opstaan. En Willem II was een goed voorbeeld. Vorige week weer iets minder. Nu weer naar een goed voorbeeld toe. Nadat hij ziek wie zit Wiebe Kooistra weer bij de selectie. Het is voor hem de eerste man als profvoetballer. Technisch kan er prima meekomen. Hij valt keer op keer eigenlijk wel in. Alleen nog vooral fysiek. Daar maakt de Harakiet nog een flinke slagmeidje. Want daarin is het lastig voor hem om on te jekken. Grote spierpijnen vooral. En normaal als ik dan thuis kwam in training, dan kon ik Jannes nog wel actief. Maar nu ben ik echt dwarstro actief kom. Dan word ik de oudstijgers met 10 wel bij. Wordt het al gewoon? Dat is elke dag je heen gist en in een stadion trainst en dat is prof wist? Ja, dan ben je natuurlijk wel om te wennen. Maar als ik er even bij stilstaan, dan is het natuurlijk nog steeds wel heel mooi. Ik was dan weer op vreedse als je in het stadion komt en al die supporters van jongens staan, dan had ik elke keer nog wel pieken veel. Ja, en de best al een publiekslieveling, hè? Ik bedoel, als het warmer is, alleen nog al, dan begint nooit al wiebe te scanderen. Dat is echt zo'n moment dat ik nog pieken veel krijg. Dat vind ik wel heel leuk. Ik vind het wel lastig om met mij om te gaan, want ze vol aandacht, dat ik helemaal net wend. Dus dat vind ik wel moeilijk, maar wel heel leuk. Wiebe Kooistra, hij zit dus weer bij de selectie. Verder Uldrikis in de spits dus. En keeper Yannick van Os is nog blessure. En dus staat Daan Reiziger op een ei op een goal. Jong PSV is de betere in de beginfase. Tjen Cambuur en Ad Kaskili hier. Jong PSV ook nog wat in het zadel helpt. Dan wordt het een lastige wedstrijd. De voorzet is van Tietens. En het is Jason van Duiven met de openingstreffer in de 21ste minuut. Zij is de start van Cambuur net goed. En liet het de tjintreffer zelfs in. Toch het onnodige balverlies. Lulkens dan bij het publiek dat net tevreden is over het spul van Cambuur. Het wordt Oeroen. Hier is het weer Tietens, die onvallende linksback. Die het belutsen is bij een nieuwe mogelijkheid voor de Eindhovenaren. Tigo Land, hij mij uithellen en het schot gaat erin.
2-0 van Jong PSV na 28 minuten. Het is een startwetje van zelfs net op hoopje. Maar wat krijgt Land hier een vrijheid om u te helien. En een keeperreiziger liek het er meer om te kennen. Oh, het gaat alweer mis hier, maar Van Mullum. Wordt het dan nog slimmer? Wordt het nog slimmer? Ja, want hier komt een penalty, vrije trap. Nou, uiteindelijk besluit scheidsrechter Clay Roepertie om een vrije trap te jan. Maar er komt ook nog een kaart om van Sekou Silla. Het is een reden. Cambuur moet naar een goed jaloeren. Ek nog maar 10 man verder. De Trobberutse speler en de rode kaart. En gelukkig gaat is een vrije trap van Duiven er dan net in. Maar het wordt een lastige joen voor de ploeg van trainer George Ulte. Want nog een oeren met Cambuur met 10 man verder. Combinaties hier van Jong PSV dat bij Vlagen heerlijk voetballen. Een hakje, prachtig onvallen. Het is Van Duiven. Nee, die bal gaat jonken. Maar dit hier zou maar de 3-0 wezen kennen. Cambuur wordt voortspelen in eigen hoers toch de talenten van PSV. Kinderploeg dan zelfs niet het Utrechtje. Nou nee, want je gaat Marco Tol weer de mist in. Het is ongelooflijk hoeveel flaters Cambuur maakt het. Jiménez. Ja, dit hier echt de trein alweer zijn matten. Cambuur mij echt van geluk spreken dat het nog maar 2-0 is. Want het hier oorzaken kennen. Dan griep Ulte in het skoftien. Van de Water en Smit komen in het veld voor Tol en Uldrikis. Misschien dat dat wat voor je ken. Maar eerst is het weer Jong PSV dat onvalt. Oer de linkerkant. Het is Tietens bij de voorzet. Nee, Scott. En daar is het reiziger die het redden ken. Een onvallende linksback deze Tietens. En daar het Cambuur moeite mee. Maar met Sierman maakt het Cambuur er in de tweede helft het beste van. Dit is Van Kaam die de bal naar de rechterkant speelt. Brei, de kans voor Milan Smit. Van de Water dan. Nee, hij komt krek te kwad om de bal bij de tweede peel binnen te tikken. Sylvester van de Water die zijn rentree maakt na zijn leersblessure. Dit is Remco Balk die de bal krijgt. We hebben 50 minuten spelen. Michael Brei kapt Simon uit. Hellet uit. Wat een prachtig doelpunt van Michael Brei. De ontsluitingstreffer van Cambuur. En hij shit hem echt fantastisch binnen. Michael Brei. Echt uit te draaien. En dan vliegt die bal er zo mooi in. En het jouwt Cambuur weer moed. Want hier gaat Cambuur weer. Mij onder de rechterkant van de Water. Die vindt uiteindelijk Smit met Scott. En er is de redding van Niek Schiks, de keeper van Jong PSV. Maar er zit wel libben en fleur en swoeng in Cambuur. En dat resulteert, nou misschien niet nog wel meer. Werkschot van Smit. Komt die bal uiteindelijk van de Water. Die helpt uit. Het is 2-2. Cambuur boert het helemaal om met 10 man. Maar dan zorgen we de bierglasjes alweer vliegen. Die komen echt op het veld. En dus wordt de wedstrijd naar deze liekmaker weer 10 minuten stillijn. Het is een repeterend verhaal, maar voor Cambuur is het extra vervelend. Want Aljouwete ziet niet in de flow, ziet het er heerlijk in. En Jong PSV kan de boel tactisch op een eindel zetten. Dat resulteert in de 3-2. Want het is hier Tigoland die het zijn tweede doelpunt van de Jong maakt. De middenvelder, oorspronkelijk komt er uit Pijzen, spelen in de jeugd bij Sportclub Heerenveen, nou dus bij PSV. En hij zet zijn ploeg, maar zijn tweede doelpunt weer op voorsprong. De onderbreking is echt heel hinderlijk voor Cambuur. Want daarna zit het net echt meer in die wedstrijd. Al komt er misschien nog een kans op de liekmakker. Het is Brei, wat een heerlijk hakje. Smit en dan Van de Water. Oh, dit hier in Wezenmatten. Maar Van de Water shit de bal jonken. Nee, dat ex Smit een goede mogelijkheid onbenut lid. Maar in de eindfase dan rijdt je de Kräften op bij Cambuur. Dat vanzelfs al een oeren mij een man minder speelt. Jong PSV dat nou via Nassau. En aan de linkerkant komt de voorzet van Duiven die de 4-2 binnenkopt. Het is de beslissing in het Cambuurstadion. Want mij nog 3 minuten te gaan zullen de Eindhovenaren dit niet meer voortjan. Thomas Pol liet hem 4 te makkelijk uittroeven in de loft. En dan is het 4-2. Doch beziekt het Cambuur het nog een keer. Van de Water met de voorzet Milan Smit. Hij moest op de bank beginnen omdat Uldrikis de vakka kregen. Maar Smit
Hij beleent zijn invalbeurt met een doelpunt. Draaien fjouwer en wordt het dan nog spannend? Nou, het antwoord is nee, want Cambuur verliest terjocht van een beter Jong PSV. Begrijp jij waarom Rodriguez vandaag de voorkeur kreeg? Nou ja, ik heb uitleg gehad en ik moet het ermee doen. Natuurlijk denk je er zelf wat van, de trainer denkt er wat van en dat is logisch. Maar nou, ik heb vandaag denk ik zelf me goed gerevancheerd. Ja, ik zou denken, als ik spits was en ik zou 6 keer scoren in 7 wedstrijden. En tuurlijk zitten daar een hoop penalties bij, maar dat maakt niet uit. Dan is het toch belachelijk dat je gewisseld wordt? Ja, ik denk normaal gesproken zul je denken dat je blijft staan. Daarom kwam het voor mij ook als een hele grote verrassing en ook als een hele grote teleurstelling. Alleen, ik heb meer tegenslagen gehad, dus ik ben er weer goed mee omgegaan. Ik heb dat vandaag wel laten zien, denk ik. De energie waar jullie eigenlijk om bekend staan, die jullie altijd leveren, die miste ik ook. Maar komt dat dan omdat PSV zo goed is? Of zat dat er gewoon ook in die eerste helft niet in? Nou, we hadden heel veel moeite om in duels te komen. En dan zie je dat je denkt, als je de 1-2'tjes gaat tellen, hoeveel 1-2'tjes er om ons heen gemaakt zijn. Dat is wel het voorbeeld van een team dat net iets sneller gaat dan wij gaan. Dan heb je dus ook een plan, tactisch plan. Niet goed genoeg. Nou, dat is mijn verantwoordelijkheid. En het tempo in het veld, waarin de afstanden toch groot zijn. En dan zie je dat de ploeg gaat twijfelen. Willen we hoog druk zetten? Ja, eigenlijk wel. Maar PSV gaat er wel heel goed mee om. Willen we opbouwen? Ja, dat willen we wel, maar ze zetten ons vol onder druk. Nou, we spelen een paar keer een lange bal, dan merk je de twijfel komen van ja, dit willen we eigenlijk niet. En dan ga je toch een risico nemen en heb je de 1-0 tegen. Dus ja, nogmaals, PSV doet dat goed. En ons plan klopte daarbij gewoon niet. Heeft die onderbreking jullie misschien wel minimaal een punt gekost? Nou ja, wat ik net zeg, je haalt dus een beetje uit de flow. We zaten er lekker in, we hadden Jong PSV eigenlijk over de knie. En ja, dan moet je naar binnen, moet je weer opnieuw naar buiten, opnieuw warming-up doen. En dan is het een beetje Het moment is weg. Ja, het moment is eruit, inderdaad. Hoe frustrerend is dat? Ja, heel frustrerend. Meteen toen wij die goal maakten, ging een brein in het publiek niet doen. Was te laat en moeten weer naar binnen. En, het is ons wel heel vaak gebeurd, niet alleen door onze supporters, ook de andere supporters. Het is gewoon heel vervelend. Ja, ik had mijn collega-trainer van PSV voor me bij de camera bij ESPN. En die zei letterlijk dat hij heel erg blij was met de onderbreking. Want hij de kans had om onze nieuwe formatie, die ik net beschreven heb, goed neer te zetten. Ze hebben camerabeelden die ze live kunnen gebruiken. Dus ze konden de iPad erbij pakken, ze konden rustig gaan zitten. Dus ja, hij was er erg blij mee, de trainer van PSV. Op de ranglist van de keukenkampioen-divisie vinden we Cambuur waarom op het zondeplak. Met 13 punten uit 8 wedstrijden. Likas FC Greens, dat ik verleer. Bovenin is Roda JC de koprenner. Die rennen er wat uit. Jong Ajax is de hikkensluiter met 2 punten uit 8 wedstrijden. Ontzaf via dit Cambuurjournaal. We binnen nije wieken weer. Dan speelt het Cambuur op vreed aan de Kromme Dijk tegen FC Dordrecht. En dus is er op sneun een Cambuurjournaal. Ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.